Een hele goede morgen, hele vroege morgen. Het is dus zover een déjà vu met vorig jaar. Een kaartje in de tent. Dit jaar heb ik ingespoten, opgespannen, alles gedaan. Geen idee waar het aan ligt. Maar het is wel erger dan het volgende. Dus de kachel staat. Overal staan teltjes. En ik hou nu de wacht, dus ik zeg een beetje succes. Daar zijn we weer. Nou, we zijn in ieder geval weer flink wat uurtjes verder. Het heeft vannacht lekker geregend, zo lekker. Ik weet het al, hoor. Vanochtend. Oh, weet je het al? Ik heb het al verteld. Oh ja, we hadden dus lekkage in de tent. Het voordeel is dat de zon nu schijnt. Alles is in de tent weer droog. Ja, we gaan lekker de zolder koog in en even kijken hoe we het gaan oplossen dat de volgende keer niet weer. Lekkage hebben, dus we gaan waarschijnlijk een groot zeil over de tent heen spannen of we gaan nog een keer insprayen met iets. Of allebei. Maar kijk toch wat een mooie tent we toch hebben. Heerlijk royaal binnen kunnen zitten. Is dat nu met één woordje? Joh. En nou ja, een lekkere picnic set. En genoeg stroom. Daar stroom en daar stroom en binnenstroom. Ja. Lieverd. Oh my god, ja. Wat een rommel. Hier hadden wij dus ook nog lekkage. En daar hadden wij ook nog eens een keer lekkage. Nou, zoals je ziet is mijn lekker aan het kokkerellen. Een paar heerlijke beefburgertjes aan het bakken. En die gaan we straks lekker opeten met een lekkere maaltijdsalade. Perfect! Nou, bijna. Oké. Okay. Heel even dan. En we hebben hier ook nog afdekzeil gekocht en wat andere spullen. Het helpt zelf hoe heerlijk we hebben geslapen. Onder andere zodat we de tent een beetje waterdichter kunnen maken. Dat had jij toch verteld? Oh ja. Probeer. Oh, Klaas gaat weg. Doei! Hoi. Hey, daar is hij weer. Wat ben je aan het doen? Nou, ik ben een nylon lijn aan het knippen. De juiste lengte. Ja. Maar nu is het zo dat wij 20 meter lijn hebben gekocht. Dat is correct. Daar willen we graag 8 scheerlijntjes van maken. Dat is correct. Maar hoe weet je nou zonder een meetlat dat je precies 2,5 stukjes hebt? Nou, dan eerst dubbel te doen, daar heb je 2 keer 10. En nog een keer dat doe je daar ook voor dubbel, dan heb je 2 keer 5. Nou, dan doe je die 5 ook weer dubbel, dan heb je 2 keer 5, 2,5. Ah ja. Wat ben je aan doen? Wacht, is er. Als je met nylon touwtjes werkt, je moet uiteinden eventjes zo maken dat het niet gaat versplinteren, net zoals wat je hebt met katoenen draden of zo. Of met andere draadjes, dat het helemaal uit de vlechtwerk helemaal uit elkaar gaat. Dan moet je gewoon eventjes bij nylon draadjes, niet bij katoen, moet je even met de vlammetje zo. Wacht, inzoomen. Zo doen en dan smult het een beetje bij elkaar, maar dan houdt het wel je touwtje helemaal. Toppie. Is hier weer een lijntje klaar voor je. Hoe vaak heb je het nu al gedaan? Dit is de 4e. Hier nou nog 4 te gaan dus. Ja. Goed bezig, Klaas. Kijk, soms is blauwe lucht. Dat hebben we niet verwacht, hè, vandaag.
ik hoop dat het allemaal goed gaat bij dat afdekcel. Het is wat gepriegelwerk. Vast wel. Jij hebt een zoon gehaald, dat kan jij wel. Over zoveel nadenken, hoe we dat moesten gaan aanpakken. Voor ons allebei. Dat is zeker, maar nadenken is goed voor je. Zo, die is ook. En zo ben je de hele avond lekker zoet. Ja. Wat grappig is, is dat het vannacht helemaal niet gaat regenen. Ja, voor de zekerheid, doe het maar toch. Dan gaan we lekker ijsje halen. We slapen liever droog dan nat. Ja, we slapen liever als we niet slapen, omdat we niet tijden. Ja. Nou, hadden we dat al verteld, wat we vanmiddag hebben gedaan? Weet ik niet, nee. Nee, voor mij niet. Nou ja, het probleem was... Daar, hier is een slaapkabine. Daar, ja. We slapen. En... Ja, klaar, wat was er mee? Nou, we hadden dus vannacht ook lekkage in onze slaapkabine. Ja, gewoon aan die kant. Aan de zijkant. En aan die kant. Maar dat water, we dachten, dat valt wel mee. Dat lag onder de slaappunt. Maar het was helemaal onder. Maar dat was echt onder. Daar, onder de stretches gekomen. Maar ook onder de slaaptent. Ja. Dus moest alles, dit deel staat hier nog. Het hele binnengedeelte moest eruit. Moest eruit. Dat hebben we dan met doekjes helemaal weer schoongemaakt, droog gemaakt. En de cabine weer teruggeplaatst en alles moest eruit. Ik zou even slapen vannacht, jongens, als het droog is. Oh, en kijk maar uit. Ik hoop. Als je eenmaal weet hoe dat moet, dat is leuk. Ja, anders wel. Dat vind ik raar, want deze worden er niet meer kant-en-klaar verkocht. Kant-en-klaar. Of je hebt alleen maar van die waardeloze lijntjes van een paar meter. Ja, vannacht was het creperen in plaats van kamperen. Er zit een... Er zit een raar vlekje op het scherm. Raar vlekje? Er zit een licht. Zit hier, zit hier op de stippie. Kijk. Zie je het? Ja, nu nog steeds denk ik maar. Nee, goed zie. Ja. Er was een spatje op het scherm dat ik op de lees. Laatste touwtje. Yay! We hebben extra. Haringen. Voor mij zijn deze langer dan die we eigenlijk zelf hebben. Ah joh. 30 centimeter lang. Dus nog even de afsluitende teken. We hadden het vlees lekker klaar erop gepakken. Ja, we hadden heerlijke beef burgers. Angus. Angus beef. Ja, dat was best wel lekker. Alleen ze zijn een beetje groot voor op een wit bolletje. Of waren gewoon te kleine bolletjes, genoeg. Mocht een kijker van ons ook op het moment op de camping staan en ook een lekker tent hebben, zou ik zeggen, probeer onze manier.